Listen, babe, I got something to say. I've got no car and it's breaking my heart, but I found a driver and that's a start. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car. And baby, I love you. Hij is in 1957 nieuw gekocht in Italië door een Italiaan en die nam hem mee naar Malawi. Er zit ook een redelijk snelle Mini, maar het maakt eigenlijk niet uit hoe snel die is. Want je merkt gewoon dat het ontzettend goed en strak rijdt en stuurt. Und mir gefällt aber ganz speziell dieses Modell, weil das ist eigentlich die pure Form des Ponton. Mijn naam is Dick Jansen. Ik zit hier voor een 1957 Lancia Flaminia Berlina. Eerste serie. Er zijn 3 series geloof ik gemaakt, moet ik me even te goed houden. Je had een Berlina, je had een Touring, je had een Zagato, maar er was ook een Pininfarina Coupé. En waarmee ik meteen de naam Pininfarina zeg. Dit is ook een Pininfarina, alleen dan de Berlina, de 4 deurs. Een aandachtig kijker zal zien dat die auto lijkt op een Peugeot 404 of de oudste in Cambridge. Komt dus allemaal uit dezelfde Pininfarina gestoken. Dit is ook meteen eigenlijk de laatste echte Lancia geweest, want Lancia is door deze auto eigenlijk gewoon failliet gegaan. De auto was te goed gemaakt, te goed geconstrueerd, te goede en te dure materialen waren gebruikt. Superchroom is nog steeds origineel. Bij de andere series van de Flaminia was het al lang helemaal weggecorrodeerd. De kwaliteit van staal was heel erg goed en de rij-eigenschappen van zo'n Flaminia, nou, dat was uitmuntend. Hij is in 1957 nieuw gekocht in Italië door een Italiaan en die nam hem mee naar Malawi. Dat is in Zuid-Afrika. Want hij had daar een theeplantage en dat was het zijn directieauto. Hij heeft er lekker een jaar of 10, 12 mee rondgereden tot hij hem verkocht aan een Engelse familie. Dat was een familie Taylor en die hebben er daar ook een jaar of 10 mee rondgereden. Heel veel plezier mee gehad waarschijnlijk. Daarna verkochten zij de auto weer aan de familie Glenville. Die hebben met de hand de auto groen geschilderd. En die hebben trouwens ook verzorgd dat de auto terug naar Engeland kwam, naar Derby. En daar zagen wij hem op een gegeven moment geadverteerd en contact gezocht. Want wij dachten, hey, dit kan wel eens de Flaminia zijn die mijn pa graag zou willen hebben als dagelijks rijden. Want ja, we hadden het erover gehad, wat voor auto zou jij nou het liefst eigenlijk gewoon dagelijks willen hebben? Ja, de Flaminia. Hebben we veel gehad, Flaminia's overigens. Maar goed, dat terzijde. Wij dus in contact met die mensen daar, want we dachten bij onszelf, weet je, zo'n Flaminia, daar in Zuid-Afrika gereden, die kan nooit rot zijn. Die moet goed zijn. Door de warme weer, et cetera, dat moet een goede auto zijn. Hoe kan je je vergissen, zal later blijken. Enfin, we hebben dat ding gekocht, gehaald en in Nederland aangekomen, gingen we eens een keer beter bekijken. Was er toch het een en ander mis aan, vooral technisch, want het was allemaal houtje touwtje gerepareerd. Want ze hadden natuurlijk geen dealer in Zuid-Afrika waar je je auto even naartoe kon brengen. Alles was dus op de Smitse manier gerepareerd. Moet je altijd van lachen van zo'n auto. Het is goed voor je humeur. Heb maar een keer een persdag, stap in zo'n auto. De hele dag goed. Ik heb nooit geen persdag trouwens. En de motor. Een 2,5 liter 6 cilinder. Mooi compact, vandaar dat het ook een V-motor is. Gegoten in aluminium. Met een vacuümtankje hier vanuit de carburateur voor de ruitjesbediening achter. Verder voor het gewichtsbalans voor de motor en de versnellingsbak die ligt achter tussen de achterwielen. We hebben ongeveer een jaar of 5, 7 aan gerestaureerd en ja, nu is hij dus in deze staat. Een
geweldige mooie eerste serie. Technisch overigens een Aurelia, want hij heeft trommelremmen. Hij heeft ook gewoon alle specificaties van een Berliner, laatste Berliner series van de Aurelia's. Maar een geweldig auto om te rijden. Ik ben Ben van Leeuwen, 64 jaar, al 35 jaar garagist, zoals je dat noemt, gespecialiseerd in minis. Het is eigenlijk begonnen bij een garagebedrijf waar ik op zaterdag werkte en er werd een mini ingeruild die zeer slecht was. Die heb ik helemaal vanaf de grond opgeknapt. Later zijn we daarmee gaan rallycrossen, maar door het rallycrossen is eigenlijk de liefde voor de techniek van de mini blijven hangen. En ja, het was natuurlijk een bijzonder leuk, gezellig klein autootje. Ik vond het heel gezellig met die kleine ruitenwisseltjes. Dat is allemaal natuurlijk wat wel in mijn gedachten blijft zitten van die tijd. Het rallycrossen hebben we heel fanatiek gedaan, jaar in jaar uit. En dat was heel veel werk. Met weinig geld moest je zien dat je toch die autootjes daar het circuit rond kreeg. En dat lukte alleen met behulp van gebruikte onderdeeltjes, veel tijd, veel aandacht. Natuurlijk ook af en toe op de televisie, wat heel leuk was. Dan zag je eens een keer je autootje rondrijden daar op zaterdagavond met de Avro Rallycross. En dat was eigenlijk het opzetje tot dat hele mini gebeuren om daarmee door te gaan. Dan krijg je wat klanten die ook in een mini rijden. En zo ben je dan rustig aan die zaak aan het opbouwen. En een jaar of 10 later zijn we in ANWV met het minibedrijf gestart. Maar voor ons groot succes. Een hele ervaring moet ik eerlijk zeggen. Zeker als je dan nog heel jong bent en nog heel weinig auto-ervaring hebt. Ik reed toen zelfs bijna de sloot in met zo'n ding. Maar de ervaring is gewoon een ontzettend stug autootje, ontzettend agressief. En dat maakt het, als het een snelle auto is, toch wel heel spannend. En vooral veel herrie. Het ontwerp is zoals het is. De Engelsen hebben dat zo gelaten, jaar in jaar uit. Eigenlijk is het nog steeds tot de laatste serie in 2000 hetzelfde soort motortje gebleven. Met dezelfde soort krukasaandrijving en techniek. Er is niet veel veranderd. We hebben natuurlijk heel veel autootjes staan. Ik heb ook best heel veel dingen die ik met pijn in mijn hart zou willen verkopen. Maar ik ben ook continu op zoek naar autootjes die de moeite waard zijn. En niet zomaar minietjes, want er zijn natuurlijk 1000 minis te kopen waar je niks aan hebt. Maar echt auto's die de moeite waard zijn, dat betekent in feite de jaren 60 auto's. Nou is dit ook een redelijk snelle mini, maar het maakt eigenlijk niet uit hoe snel die is. Want je merkt gewoon dat het ontzettend goed en strak rijdt en stuurt. Maar met de huidige hobbels in de weg of de bult in de weg is het een heel andere ervaring. Daar moet je wel weer heel voorzichtig mee zijn. Maar het sturen is gewoon natuurlijk zoals het bij een snelle auto hoort, direct, onmiddellijk. Je wordt er zeker vrolijk van als je daarin rijdt. Nou, de wegligging is natuurlijk zoals het hoort te zijn. Het is bijzonder stug. Kan erg snel de bocht op. Maar heeft als nadeel dat het comfort natuurlijk ver te zoeken is. De rij-eigenschappen van de oude mini's die hydrolastisch zijn, de hydrolastic mini, dat is natuurlijk een stuk aardiger. Want dan kan je nog een beetje redelijk, fatsoenlijk, kan je dan nog enig comfort verwachten. Ja, dit is voor ons het meest belangrijke autootje toch wel in de collectie. De Oer-Mini in de Cooper S 1963. Ja, door ons volledig gerestaureerd in een jaar of 20 geleden. Gigantische klus natuurlijk. En ja, ik denk dat dit het is waarvoor je gaat. En zeker neem het stuurtje, zo'n klaksonnetje wat erin zit in het midden. Kom je niet meer voor bij de huidige autootjes. Het is veel te constructief, veel te ingewikkeld, gaat altijd stuk. En daar heb ik er ook niet veel van hoor. Dit is absoluut een uitzondering dat we zo'n mooi autootje hebben staan. En dat het zo lang ook bewaren, gewoon niet kwijt willen. Alles wordt minder, maar dit blijft meer waard worden. Dat is gewoon een duidelijk verhaal. Wat wij met ons bedrijf doen is toch voornamelijk het onderhoud van de minis met regelmatig
restauraties, verbouwingen, tuningen. En dat is soms ook met behulp van een nieuwe carrosserie. Daarnaast doen we toch veel de latere serie mini'tjes alleen in een goede staat proberen in te kopen en niet gelijk een heleboel roest op je hals te halen. Dat schiet niet op. En daar dan wat leuks van te maken. Sommige mensen willen daar dan wel een 5-versnellingsbak in of nog een beetje meer pk's. En dat kan natuurlijk heel gemakkelijk. Of wat mooier interieur, speciale hemel, Alcantara leer erin of noem het maar op. We hebben echt hele leuke dingen gezien en leuke dingen kunnen maken. Dit is een replica van een 64er Monte Carlo Rally, wat ik juist heel leuk vind, met name dat sneller maken van die motoren, het tunen, wat hier ook gewoon gebeurd is. Je met een 1275 of met een 1000 cc motortje, wat ook prima gaat, toch zo'n 25 pk genereert. Dat is bij een 1300 als standaard natuurlijk. We kunnen met gemak 100 pk uit zo'n motortje halen als het 1300 cc is. En dit is daar typisch een voorbeeld van. De lol is natuurlijk dat je je terugwaant in je kinderjaren of in je jeugd. Het is niet anders dan lachen. Maar wel voorzichtig, want er zijn nogal wat mensen in de buurt die proberen je van de weg af te duwen als je met zo'n autootje rijdt. Dat ze allemaal jaloers zijn aan een klein snel ding toch te kunnen rijden. Mein Name ist Bruno Müllist. Ich bin Opernsänger geworden, obwohl ich ursprünglich Autodesigner werden wollte. Das ist mein Approach zu den Autos und zu den puren Formen der Autos, die besonders in den 50er Jahren einfach wunderbar waren. Ich bin hier in der Schweiz und in Rom im Vatikan aufgewachsen und lebe jetzt wieder in der Schweiz, nachdem ich viel rumgereist bin. Und freue mich, dass ich euch dieses Auto zeigen kann. Ich habe ein wenig einen speziellen Kindheitshintergrund und das ist auch der Grund, weshalb wir hier in der Kirche sind. Mein Großvater war nicht nur Kommandant der Schweizer Garde während 15 Jahren unter 3 Päpsten, sondern er war auch Botschafter der Schweiz beim Heiligen Stuhl, dass ich viele Tage meiner Kindheit im Vatikan verbrachte und das lässt einem nicht ungeschoren davonkommen, wenn man an das Erbe der Menschheit denkt, dass diese Kunstwerke, Raphael, Michelangelo, Bernini, alle diese Sachen dort sind. Wenn man damit aufwächst, dann lässt das einem nicht kalt und also bei mir war es jedenfalls so. Auch die Musik spielt natürlich dort eine Rolle und so bin ich sehr früh in die Musik hineingekommen. Mein Vater war dann ein recht bekannter Opernsänger, Konzertsänger, ein Bassist. Und ich studierte eine Weile in Frankfurt. Und in Frankfurt, oberhalb der Alten Oper, steht geschrieben, dem Schönen, Wahren, Guten. Und das ist das, was mich fasziniert an unserer klassischen Kultur noch. Heute ist alles für die Schnelllebigkeit gemacht. Und wir arbeiten für das Schöne, Wahre, Gute, egal was es kostet. Und das ist eigentlich die Kunst. Für mich sind auch die frühen Autos, sagen wir bis zu den 60er Jahren, sind so entstanden. Ja, man wollte damals noch das Beste machen und nicht das Billigste. Und das ist es, was mich fasziniert und was diesen ganzen Background ausmacht. Das spielt dann keine Rolle, sei es Autos, sei es Malerei, sei es Musik, sei es andere Kunst. Im Schönen, Wahren, Guten. Das ist das, was mich fasziniert. Mi
wieso hat die Schweiz so eine große Autoklassikszene? Ich denke, es ist nicht nur das Geld, was hier offensichtlich vorhanden ist, sondern die Schweiz hat keine eigene Autoindustrie, jedenfalls heute nicht mehr. Es gab früher durchaus Schweizer Automarken. Und die Schweizer haben eine große Liebe zur Qualität, zur technischen Qualität, zur optischen Qualität und lieben es, diese Dinge zu restaurieren, zu konservieren. Und das ist die eine Seite, denke ich. Und die andere Seite ist es, wie wir gestern in Zürich gesehen haben, dass man hier noch teure Autos fahren kann, ohne dass die Leute die kaputt machen. In Zürich kann man teure Autos, Aston Martin, Lamborghini, alles kann man da fahren. Und es wird noch nicht, sage ich noch, ich hoffe, dass es so bleibt, noch nicht kaputt gemacht. Und deshalb haben die Leute Freude, ihre Autos dann am Wochenende oder am Abend bei schönem Wetter spazieren zu fahren. Mit einem Freund wollte ich einen Porsche 924 anschauen, weil ich wusste, die Preise entwickeln sich da sehr gut. In der Ecke der Garage stand dieser Mercedes. Die Geschichte stellte sich nachher heraus, dass mein Gefühl eben gut war. Der Wagen hat tatsächlich erst 2 Besitzer gehabt in 60 Jahren und das Auto ist rechtsgelenkt original in die Schweiz gekommen. Und zwar an einen Bäcker, Konditor in Weinfelden, wo auch meine Mutter wohnt. Und dieser Bäcker-Konditor hatte einen Unfall mit seiner rechten Hand und konnte kein Auto gebrauchen, was er rechts schalten musste. Also suchte er ein Auto links zu schalten. Und das war halt ein rechtsgelenkter Mercedes. So wurde mir die Geschichte erzählt. Und da das immer ein bisschen unpraktisch war, blieb dieses Auto oft stehen. Und es hat jetzt nach 60 Jahren erst 106.000 Kilometer. Und es ist total im Originalzustand. Ich finde, ein Auto kriegt immer ein bisschen die Seele des Besitzers mit. Und bei dem Auto bin ich überzeugt, dass es hatte nur 2 Besitzer, die schauten hervorragend zu dem Auto und hatten, ich denke, eine gute Seele. Und das hat mich wahrscheinlich damals in dieser Garage sofort berührt. Und ja, so ist das Auto dann zu mir gekommen. Es hat mich gefunden, nicht ich habe das Auto gefunden. Also die ersten Meter mit dem Auto zu fahren, mussten wir froh sein, dass es überhaupt läuft, weil es ist ja seit 98 eigentlich nur gestanden, das Auto. Das heißt, der Wagen lief, aber man musste natürlich die Schläuche auswechseln, die Kabel auswechseln, die Aufhängungen vom Motor mussten gewechselt werden. Die waren alle wirklich noch original von 60 Jahren. Und auch von unten hat der Mechaniker alle Teile gefunden, die wirklich noch 60 Jahre alt. Also es war damit auch bewiesen, dass das Auto wirklich erst diese 100.000 Kilometer hat. Die erste Fahrt war ganz lustig, wir sind etwa 20, schneller ist es nicht gelaufen. Und dann ist es plötzlich immer schneller gelaufen. Und ich würde sagen, nach einer halben Stunde lief er schon 80. Und das war wirklich eine ganz lustige Fahrt und wir haben gelacht in dem Auto. Und ich genieße, dass diese Sitze hier, die sind wie Sofas und sind weich und es ist schön. Aber es ist die Entdeckung der Langsamkeit, mit diesem Auto zu fahren. Autodesign ist natürlich Geschmackssache, das ist einmal klar. Viele Sammler, die sammeln die größeren 219, 220er, die S-Klasse-Modelle von dem Ponton. Und mir gefällt aber ganz speziell dieses Modell, weil das ist eigentlich die pure Form des Ponton, so wie er gezeichnet und entwickelt wurde. Und später kam dann Chrom dazu und so Seitenfenster und das Interieur wurde einfacher. Und dann gab es Kollegen aus dem Mercedes-Club, die sagten, ja, du musst doch noch ein bisschen Chrom ranmachen, weil man das früher machte, um das Auto luxuriös aussehen lassen. Und ich finde, nein, es ist genau diese pure Form, die mir gefällt. Es ist wenig drin, aber das, was drin ist, ist von höchster Qualität. Und da sind wir wieder beim Thema, dem schönen, wahren, guten und nicht beim Kommerz. Und das ist es, was mich an diesem frühen Modell von den kleinen Motoren, die leider ein bisschen vergessen gegangen sind, ganz speziell fasziniert. Was ich schon früher bei anderen Oldtimer liebte, ist die Entdeckung der nahen Umgebung, wo man wohnt. Weil mit heutigen Autos macht es Spaß, schnell zu fahren und man muss möglichst weit fahren. Und mit alten Autos macht das ja ein bisschen müde, wenn man lange fährt. So hat man die eigene Umgebung so viel mehr entdeckt und ich kann dann
anstatt weit zu fahren, vielleicht mal einen Picknickkorb nehmen und an einen Waldrand fahren damit und da ein schönes Picknick machen. Ich entdecke wirklich, was um mich herum ist und das ist auch schön daran. Mijn allereerste cd was een cd van ZZ Top. Op de voorkant de hoes, daar stond een 33er Ford op. En ja, die uitstraling die die auto heeft, maar ook de muziek heeft, ja, dat geeft bij mij gewoon een vorm van vrijheid. Eigenlijk is het van daaruit verder gegroeid. De Mustang is gelanceerd in 1964. In 1968 is er een tweede model uitgebracht. Die iedereen eigenlijk ook wel zou moeten kennen van de film Bullitt met Steve McQueen. Ik kwam erachter dat ik de tweede versie ervan had en ja, dat gaf me toch wel een bepaalde racy uitstraling. Yeah.